ik sta hier bij het kaarsjeskruid, wat prachtig groot is dit jaar. En het kaarsjeskruid is een ontzettende gulle plant. Die geeft bloemen tot haast in het oneindige. Als ik kijk naar de bloemen die het kaarsjeskruid geeft en ik pluk ze er nu af en ik kom een half uur later, staat hij weer helemaal vol met nieuwe bloemen. En dat is zo verrassend van het kaarsjeskruid. Dat gaat maar door, dag in dag uit, soms wel een maand of nog langer. Zoveel bloemen heeft hij te geven. En het mooie is, de geneeskracht zit in de bloem. En dat is heel simpel als je de bloem plukt. En je stopt hem in je mond, je sabbelt er een beetje op, dan wordt het helemaal slijmerig in je mond. En als het zo slijmerig is, dat betekent dat de plant veel slijmstoffen heeft. En slijmstoffen zijn heel belangrijk om onze slijmvliezen te voeden. En te zorgen dat als je veel slijmophoping hebt, dat dat loskomt, dat het naar buiten kan komen. Dus bij hoest en bronchitis, bij een zere keel en keelontsteking is dit het aangewezen kruid. En zelfs nog bij meerdere ontstekingen in je lichaam, want onze organen zijn allemaal bekleed met een laagje slijmvlies. Dus als we zeggen kaarsjeskruid is een uitstekend kruid voor de slijmvliezen, dan weet je waar je hem voor kan gebruiken. Dus we noemen het kaarsjeskruid een heel goed ontstekingskruid. De naam van het kaarsjeskruid, de Latijnse naam, is Malva sylvestris. En malva betekent ook zacht. Malva, het woord alleen al is heel zacht. En sylvestris betekent van het bos. Nou groeit hij niet zomaar in het bos, maar hij groeit wel in de paden langs het bos, waar hij de zon pakt. Waar de mensen wandelen, waar veel mensen langskomen. Daar groeit het kaarsjeskruid. Een erg mooi en liefdevol kruid. Het woord kaarsjeskruid is ook weer zo'n leuke. Als wij het zaaddoosje nemen, dan zien we een Edammer kaarsje. Zo'n bolletje ingepakt in een cellofaan. En dat is het kaarsje. En wat nog veel leuker is, vroeger, mijn moeder, die vertelde als kind, hadden ze honger, het was oorlog geweest, er was niet zoveel te eten, ze kwamen uit school en dan plukten ze die kaarsjes en daar knabbelden ze op, want dat slijm, wat ook in die zaadjes zit, dat maakt hun gewoon een vol gevoel. Hadden ze al een paar broodjes op, dus ze noemden het ook broodjes. En zo kun je zien, als je oude volksnamen begrijpt of vertaalt, dan zie je dit soort dingen terug. Broodjes, pappel, melassen. Er zijn allerlei volksnamen die wijzen op de zachtheid en het eten eigenlijk van dit kruid. Wat nog meer leuk is als het kaarsjeskruid geplukt wordt voor de thee en we leggen hem op de drogerij, dan gaan die bloemetjes natuurlijk dicht, maar ze veranderen ook van kleur. Ze worden mooi donkerpaars. Hier zie je een paar van die gedroogde bloemetjes. Nou, het weegt natuurlijk niks. Het is echt net, gewichtloos. En als we dat in een thee verwerken, heb je wel erg veel nodig. Maar het staat natuurlijk prachtig, die prachtige kleine bloemetjes in de thee. Dus dat is een verrassing. De kleur verandert. Wanneer de kleur ook verandert, is als we tinctuur maken van het kruid. Dan is hij in een mum van tijd wit. Dan schrikt hij zo in die alcohol dat hij wit kleurt. En als we olie maken, dan wordt die op den duur ook wit. En de olie wordt zelfs een beetje slijmerig. En die olie die is zo heerlijk op een ontstoken huid, of de huid waar echt pijn aanwezig is, zoals bij psoriasis, of bij een babyhuidje waar die rood en ontstoken is, dan nemen we de malvaolie. Heerlijk. Die geneest, die maakt zacht, die is pijnstillend en die geneest de huid. Dus het is zo'n ontzettend lief plantje
dat we hem ook heel graag koesteren in onze tuin. En je weet, als die zaaddoosjes openspringen, dan komen er vanzelf jonkies. De zaadjes vallen op de grond en er komen nieuwe planten. Maar het grappige is, als wij kaasjeskruid zien in onze tuin, moeten we hem niet verplanten. Dat vindt hij niet fijn. Hij heeft namelijk een penwortel. En die wortel die geeft hem de aarding. Hier sta ik en hier wil ik blijven staan. Want hier kan ik alles geven wat ik heb, zegt hij. Dus als wij denken van nou, hij staat hier een beetje in de weg, ik zet hem liever op een andere plek, dan doet hij niet. Dan gaat hij dood. Maar als hij eenmaal op een goede plek staat, dan kan hij daar wel 2-3 jaar staan. Dus het is niet dat hij dan eenjarig daar maar is, maar dan komt hij een paar jaar terug en wordt ook wat breder en wat nieuwe scheuten. Dat is kaasjeskruid. Ja, het menstype wat bij kaasjeskruid past, is echt iemand die, ja, ik zie dan altijd een vrouw voor me, die een moederfiguur, die maar geeft en geeft en geeft en voor iedereen zorgt. En zonder dat het haar eigenlijk krum kost. Ze doet het zo vanuit haar hart, vanuit haar, niet nadenkend. Het is niet iemand die er wat voor terug verlangt, maar ze doet het gewoon omdat ze het vanuit liefde doet. En waarom vertel ik dat? Omdat ik weet dat het kaasjeskruid dat in wezen ook doet. Die geeft maar, het houdt niet op. En dat kan ze, omdat ze zo goed geaard is. Dus als die moeder niet goed geaard is, niet goed weet waar haar grenzen liggen daarin en niet op tijd voor zichzelf zorgt, dan gaat het fout. Dan raakt ze uitgeput. Of krijgt ze ontstekingen of wordt ze ziek. Dus als je een kaasjeskruidtype bent, wat veel vrouwen waarschijnlijk wel herkennen, dan moet je zorgen dat je voldoende voeding geeft aan je eigen basis. En hoe dat is, dat moet je zelf goed ontdekken. Dat je als het ware met beide benen goed op de grond blijft staan. Ik hoop dat jullie hem gaan herkennen. Het roze bloemetje met de tekening, donkere streepjes erop. Dat is de Malva sylvestris. Er zijn nog een heleboel andere Malva soorten. De kleine, de neglecta. En we hebben de muscata. En we hebben ook allerlei andere die onder die familie komen. En dat weten jullie misschien allemaal wel. Dat zijn de stokrozen en de Chinese roos. Die hebben allemaal hetzelfde soort bloemetje. Met een toef aan meeldraden in het midden. En als je van al die planten een bloem in je mond zou nemen, komt dezelfde gewaarwording van het slijm. Dus dat is inherent aan die hele familie. Als ik een goede geneeskrachtige thee wil maken, dan zet ik hem 's avonds in een beetje koud water eigenlijk, of lauw water, mag ook nog wel. En dan laat je hem een nacht staan en dan heb je de volgende ochtend een medicinale thee. En die kun je een beetje opwarmen als je wil, maar niet met kokend water. Het bloempje is te frelle daarvoor, te kwetsbaar. Maar zit hij natuurlijk verwerkt in een theemengsel met andere kruiden, dan is het onvermijdelijk dat je er kokend water op doet, maar dan geeft hij een ander effect. Maar ik heb bij keelpijn en keelontsteking heel veel goede ervaringen met kaasjeskruid. Dit is gewoon zo zacht. Ook bij kinderen. Er zit geen vervelende smaak aan. Het is heel zacht en zoetig. Als we kijken hoe de bloemen bezocht worden door de bijen, door de wilde bijen met name, dan is dat bijzonder leuk om te zien, want die vliegen echt naar binnen in de kern en ze wentelen zich in die kluwen met meeldraad. Ze nemen dat stuifmeel op hun buikje, op hun lijfje mee en vliegen naar hun broed om dat te voeden. Dat is eigenlijk de taak ook van de stuifmeelbijen. Heel mooi om te zien, ja.